René Schuurmans, je nieuwe single is er en dat is een bijzondere weer, hè? Ja, ik vind het een heel goed liedje. Ik vind hem heel goed aansluiten op Later Zonder Je Hart. Daar heb ik hem ook een klein beetje naartoe geschreven. Want ja, Later Zonder Je Hart is gewoon een knijter. En nog steeds. Plaat uit 2007. En dat is heel goed gelukt, vind ik zelf. Hij staat goed in de lijst. Hij wordt overal goed opgepikt. En in de horeca komt hij voorbij. Dus ja, ik heb mijn doel bereikt met die plaat. Ja. Dat zijn een van mijn evergreens. Maar je hebt nog wel meer van die liedjes van mij. Als ik haar zie. Een hele gekke ding. En we zingen. Hela, hela. Hoor je nog steeds ook. Ja. Ben ik blij mee. Als het weekend is, is een plaat die heb ik zelf geschreven. Ja. Maar ik heb wel meer liedjes zelf geschreven hoor. Alleen ja, daar heb ik nooit over opgeschept natuurlijk. Maar welke heb je nog meer zelf geschreven dan? Als ik haar zie, hele ho, diep in mijn hart. Ja, het is inmiddels, mijn 5e album komt eraan, 28 september komt die uit. En van die afgelopen 4 albums, ja, ik denk dat ik 80% zelf geschreven heb, ja. TV Oranje en met heel veel stations gaan we daar rugbaarheid aan geven om het album... Ja, dat iedereen weet dat het album in de winkel ligt en je kunt downloaden en bij dingen via internet kunt bestellen. Ja. Daar gaan we een hele hoop dingetjes voor doen. Ja. Dus kortom, die fans moeten nog heel even geduld hebben en dan is hij hier. 28 september, dat is binnenkort. En dan ben ik weer een gelukkig man, want dan heb ik weer een bal om mee te voetballen.